en muziek, ben niet een hemelterie, dan ben ik blij met die keer op mijn zee. En bij de volgende keer dat geen vlieg op papier, zien we weer van de partij. Ik huur een harmonie, komt in die hou het niet meer, pak die jas en verpleeg het erachterom. Achter die harmonie komt weer dan fijn met de sliep, door alle straten en de redalon. Huur ik station en muziek, ben niet een hemelterie, dan ben ik blij met die keer om mijn zee. En bij de volgende keer, dat geen vlieg op papier, zien we weer van de partij. Die harmonie muziek, die vinden weer zo schoen. Het geeft is onbespreid dat je de veertig niks om doen. Veel hoeven is ook gar niet te bedenken, als harmonie muziek begint te klinken. Ik huur een harmonie, komt in die hou het niet meer, pak die jas en vervlieg het erachterom. Achter die harmonie komt weer dan ver met de street, door alle straten en de redalon. Huur ik station en muziek, ben niet een hemelterie, dan ben ik blij met die keer op mijn zee. Ja, een goeie middag, beste kiekers. Onder de toenen van het vastelavondsliedje van 1992, Ik huur een harmonie, zien weer bij u op de eerste vastelavondsdag en maart 1992 met een verslag van de vastelavondsoptocht die vandaag trekt door de straten van Maastricht. En die optocht verstond hij in de Maastrichter Brugstraat. We begint nu traditioneel met de twee liedjes die van ons. En ze openen al jarenlang de vastelavondsoptocht van de Tempeliers. Ja, en wat een Maastricht vandaag. In een magnifieke ambiance. De zon schittert, wie ze al jaren niet geschitterd heeft. Dit moet een van de beste optochten van de laatste jaren worden. En je ziet ook, een vrouwelijke govie is sinds een paar jaar geleden erbij gekomen. Die hadden van vroeger niet. En traditioneel worden de govies getrokken door de groep Dijkstra. En die zien gekleed in de uniformen van de in de 20e jaar bekende Keystone Corps. En als je zo eens dit beeld ziet, dan valt ik natuurlijk meteen op wie voor lui tot er lopen. Zowel langs de kant is het ontzettend druk, langs de hele rot stond duizenden lui en vooral in het zonneke boert toch zeker zo'n nou minimaal 15 graden is, stonden lui rijen dik. Ik denk dat voor dit jaar ook Aan applaus, Maastricht bewoog zich, Maastricht ging beginnen met haar vastenavond. Dat is juist het al, vastenavond vieren.
kindsten niet leren. Dan krijg je met de mooie melk ingegeven. Het kindje en de coach gaat met in de cortège. En voorzien hij natuurlijk een harmonie die gans vooraan loopt en die dit jaar ook de plaats verdient. De Zate Harmonie, opgericht in 1959 en dat betekent dat ze 33 jaar bestaan. Een jubileumjaar, luistert maar eens wie ze dat te presenteren heeft. En de bijnaam van hun, de Oude. Ze zien eigenlijk als eerste met dit fenomeen wat het nu is begonnen. Om ze beginnen te groeien met een paar muzikanten en met de vastenavond speulenteren de straat op te gaan. En tot dat navolging heeft gekregen, zit je aan de rest van de cortège en zit je dinsdagmiddag op de Vrijdaghoor. En de groepen die hij zit, die hebben al een heel parcours afgelegd. Ze zijn in week begonnen en ongeveer op de Maartenslaan hebben ze toen gelopen via de Alexander Batalan, via de Stationsstraat, de Wiekenbrugstraat en de Savaasbrug komen ze nu in de Maastrichterbrugstraat. Dat was dus de Harmonie Sint-Michael uit Heugem, die op een chique manier verkleed ook weer voor de zoveelste keer in de cortège meetrekken. Ja, en Heugem heeft dit jaar ook een jubileum te vieren, want zoals je waarschijnlijk weet, daar regeren de waterratten. En ook de waterratten vieren dit jaar hun 3 keer 11 bestaan. Eigenlijk just zo wie de Zate Harmonie, opgericht in 1959. En ik wil gaan vertellen wie de lui allemaal heen zijn gekomen die met lopen in een optocht. Natuurlijk is het nog niet het eind. De lui trekken nog even door, heen Maastrichter Brugstraat. Dan lopen ze via de Kleine Staat naar de Grote Staat. Dan komen ze automatisch uit op de Vriedhof, lopen daar door en gaan bij de Statenstraat naar onder. De Grote Gracht gaan ze af en dat zal zijn inpunt vinden op de Merit. Daar zal de optocht wat en thans daar nog van over is weer ontbonden.
dus geboren, het is Hermenie. Klopt niet meer gans, want ze zien inmiddels al van 1981. En dat betekent ook voor dit Hermenieke jubileum, want dat is eigenlijk 11 jaar oud. Of dat betekent dat ze met vastenavond iedere keer opnieuw weer geboren. En dat komt de Zuid-Hermenie erg mooi trouw van. Ook al van 1982 zich in de Maastrichter vastenavond stortend. Leuk wie het feitelijk te verwachten was. Maastricht heeft een andere optocht als Düsseldorf bijvoorbeeld, dus de prachtige polwagens hebt. Vier beneden Maastricht is een straatcarnaval, de bonte steuren. Een georganiseerde chaos. En volgens het draaiboek ze hebben we groep 1 al gehad. En groep 2 is nog lang niet te zien. Maar ondertussen is het toch wel leuk wat we te zien krijgen. Jawel, dan moet ik toch even goed loeren, want Jawel, dit is groep 2, de klommelenkapel van het Lomelenfabriek. Leuken is meer 30 geleden opgericht eigenlijk van ene keer om misschien het leukste te doen toen een directeur aanzet nam. En nu nog altijd bijeen spelen, niet alleen met vastenavond, maar met diverse activiteiten en zeker op vastenavondsgebieden, maar ook daarbuiten. En als ik goed meen, is er nog altijd Corné van der Meulen die daar de directeur van is. En hij komt Hoegvolk. En dat is een groep die ook al jarenlang eigenlijk present is in de looptocht. De Maastrichter Stekkenclub. En ze hebben zo'n stekken onder zich, die zien nog al flink hoog. 1,25 meter tot 1,50 meter vanaf hun veu. Dus ze lopen nog al op het hoogte. En meteen erachteraan kregen vooral de bijltjes een term. De woorden komen in een houten. En wie dat ziet, in een houten wagel hebben ze speciaal voor deze cortège weten te rangeren ergens. Die zien als maar twee, normaal zien ze
Ja, dat klopt. Vroeger waren ze met drieën, maar helaas is een tijdje geleden iemand van hun overleden. Zo snel en heel snel zien nog met hun tweeën over, maar laten daarom toch niet de optocht om hun voorbij gaan. Blijven present en dat doen ze gezellig voor dit harmonieke. Het volk van Maastricht. Nog een gans Weers harmonieke 1991. Wij zien natuurlijk proberen altijd zo actueel mogelijk in te haken op dingen die spelen. En je zag dus een broedskoppel wat ook wel een keer op een televisie wil trouwen. En hij komt weer een volgende speulende massa aan het strand en plezant. Bestaat niet, gewoon weer weer met het draaiboek. De groepen lopen natuurlijk wel op nummer, maar er is zoveel bonte steuren tussenin, dat het eigenlijk ook allemaal niet goed maakt. En de harmonie die gaat door wie het aan ziet komen, dat is de blauwe van Wolder, oftewel Harmonie Willemien.
Maar wat die lui allemaal bij zich hebben, dat is voor de daklozen een oplossing van het probleem om hem ergens te laten slapen. Hoe moeten ze komen? Natuurlijk de vraag nu hoe ze op de Bosstraat toe gaat, moeten ze ergens anders naartoe. De prachtigste creaties lopen of kroepen of rennen of plegen met hij in deze optocht. Nou, die moeten toch wel een flink smeu zien als ze nu al op hun knieën lopen. En zeker iets dat ze op de meret zien, zal het nog wel eventjes door zo. Ze stond toch niet op. Die komen in beeld. Ik heb hem zus al gezien met vuur op, de grootste thermometer, Koen van Toer. Die vanmorgen bij de inzeten is uitgeroepen als vastenavond vierde van dit jaar. Maar ik heb zus niet in beeld. Dat liedje dat zal er nog wel niet huren in deze optocht en ook met die vaste lagensdag. Ik huur een harmonie, het liedje wat gekozen is als het liedje van 1992. Geschreven gaat het misschien door Jeff Ducheteau. Ich sag, ich lohne tschüss, ich hab ein Auge tschüss, hab de Bibel, weil all das Wege lohnt, es lebt es morgens früh, und starren Für mich was der Abend zum München Mal, es ist es in Javere, da krieg ich Menschen Mal, als Pferes von der Seere, mit Isbergrund die Brot, denk in de stad niks tegen, want dan kunnen veren school. Ich hör de Bibel lees, van al dat wege door me steek. Ich hör de Bibel lees, mag die schepen in de beest. De wies toch weer op, het is de vrouwen zijn weer op. Nog even en wat hij omgewaggeld, dat is weer een wagen met Maastrichter studenten. Die zien natuurlijk wie langer wie niet in Maastricht en doen ook steeds meer met de Maastrichter optochten. Je weet dat ze Wielemus als hun patrones hebben. Die komt straks nog een keer met een andere vereniging. Dit is vastelavondsvereniging Tragos. En Tragos is in 1982 opgericht, dus ze zien nog al een aantal jaren in Maastricht actief. En Tragos is een Grieks woord voor bok. En in 1983 fuseerden de heren, want dat waren toen alleen nog maar heren, met een damesvereniging. En sindsdien kon ze samen door het leven als studentenvereniging Tragos. En dan kunnen we meteen in beeld de harmonie kunstoefening. Een heel oude harmonie in Maastricht, is al opgericht in 1901. Vorig jaar dus het 90-jarig bestaan gevierd. We hebben daar veel concerten voor gegeven bij gelegenheid van dat jubileum. Maar we gaan nu even luisteren naar hun muziek.
koor dat stond onder leiding van Raymond de Pauw, de zoon van de zeer bekende Desiree de Pauw. Hij heeft jarenlang vastenavondsliedjes voor Maastricht gemaakt. En gezegd, het woordclub u dit kind. En ook zijn zoon is in dezelfde muziekwereld goed terechtgekomen. Ja, dan hoort het naar deze prachtige creaties. Voor een optocht zien ze natuurlijk schitterend, maar ik kan me niet voorstellen dat ze daar 3 dagen met kunnen blijven rondlopen, want in een café kunnen ze volgens mij niet met binnen, maar misschien zien ze wel in te klappen, ik weet het niet. Je vraagt zich af wie sommige kinderen met zoveel leven om zich heen kunnen slapen. Waar hij ook onderweg zag ze een hele hoop lui lopen met kleinkindjes en nou, ze slepen allemaal. Neben mich Bert Jansen van de Clochards en zij vieren dit jaar hun 11-jarig jubileum en ze hebben daarvoor een gans feestprogramma. Vertel daar even gauw over. Nou, we lopen nu dadelijk door naar Slottig gedaan is naar de Friedhof. Dan hebben we weer van kwartier naar 5 tot 7 uur hebben we daar de grote receptie op het podium aan de overkant bij de Vogelstruis. En Gaasbestreek is welkom. Alle opbrengsten van de receptie zie natuurlijk voor het goed doel, hoe we al jaren gaan doen. Prima, proficiat en veel plezier. Bedankt. Ja, want we zien ieder jaar weer present. Niet alleen in de optocht, maar met al de vastelavondsdag en ook buiten de vastelavond. De Clochards van Maastricht. En daarachter hebben we een groep die heet Hij is de hel los. Het zijn een stel duivelen die zijn uitgebroken uit de hel en die komen eens loeren wie het hij met de vastelavond in Maastricht te doen is. Ganse gezinnen lopen met van jong tot oud, kindertjes, mama's en papa's. Met pakjes die ze allemaal zelf gemaakt hebben. Het is trouwens een aantal families dat bijeen woont in de Meidoren. En die hebben zich eens bijeen gepakt met z'n allen en gezegd, nou dit jaar gewoon voor samen eens in een optocht met. En dat zal er nog wel niet met maken. Families of vrienden die zeggen van, God, laten we ons metlopen in die optocht en laten we ons ook eens aanmelden. En dan zal de tempel eerst zorgen voor een overleg met zijn groep voor een thema. Of de groep komt er met, of er wordt samen over gepraat van hoe zullen we eens de nadruk op kunnen leggen. Het leukste is natuurlijk als er een charmkins maken op gaat wat in Maastricht gebeurd is het afgelopen jaar. Dat zullen we dadelijk zeker ook nog wel zien in de optocht. Maar ook om gewoon gaat uit te beelden, een fantasie of een sprookje, ja, hoe zit het hij zelf. Alles wat de lui invalt, ze tuddelen zich het aan en ze lopen met die oren vandaag in de optocht. En natuurlijk morgen in de kinderoptocht zal er ook een aantal groepen die nu metlopen zich weer presenteren. Dezelfde pakjes of weer het neus aangetuddeld. Ze showen zelfs een ganse piano. Magnifieke verwonden met ik
heb ook geen koffie in de met. Nee, dat wordt toch maar zoeken op plaatsjes die goed het beer serveren. En Dat zien er zo nogal gaat. Zeker met zo weer zal het boet ook heel erg druk zien. En ik denk dat de dame het moeite heeft met de kindercupjes. Het lukt natuurlijk wat fijner op een gladde ondergrond als op die kindercupjes die daar in Maastricht zoveel liggen. Een klein leukske hebben we gehad in de optocht. Dat zal toch nog wel eens gebeuren. Dat huurt eigenlijk ook bij de optocht van Maastricht. Maar na de loper komen weer de groepen, de Hermaniekes of de Bonte Steuren. Voor geloof van niks eigenlijk. Ja, het was zo voorbij. We kregen misschien daarachter nog een kleine, maar ik denk dat er toch wel voor goede doorstroming gezorgd wordt. Langs de rot stonden zowel tempeliers die de overmanen tot doorlopen, maar af en toe lopen ook trekkers met. Dat is een vereniging die in Maastricht ook al heel wat jaren actief is. Ik geloof dat ze 1955 zijn opgericht. En die lopen met ook de groepen gaat te begeleiden langs de rot. Afvragen wie de loker in de optocht zou kunnen ontstaan, nou, daar heb ik precies het antwoord op gezien. Sommige groepen die hebben een ganse ek ingestudeerd, die ze toch zeker een paar keer dan iedereen willen laten zien. Ja, en dan zal wat de nakump even moeten wachten en wat de voorkump loopt natuurlijk door. Nou, en dan hebben ze dus een loop.
Dat is heerlijk om te zien. Hè. Wie ze zich gaat aantottelen. Dan zien dan zegt hij de vastenavond een keer zo erin gewoon en ze gaat goed snappen. Dan zien dan zorgt hij weken, maanden aan de gang zien en van tevoren een magnifiek pakje te maken. Maar we maken het goed, het is allemaal leuk. Dat het niet zo koud is wie het een paar jaar geleden al is geweest. Want met die bloedwinnen is dat natuurlijk nu niet zo erg, maar als het zo'n 10 graden vruis of nog erger, wat we toch ook al gehad hebben met de vastelavond, dan is dit soort pakjes toch het minder plezierig om in rond te lopen. Harmonieke wat de jubileum viert. Opgericht in 1981 is dit Greun en Scherp. En ook dit harmonieke is een gans familie, want kindertjes en volwassenen lopen allemaal of rijden allemaal met.
jaar aankomt, dat heet een motto hoe ieder zaadharmonieke in Maastricht zich wel achter kan scharen. Zonder drang, geen klank. En dit is onder het motto jong geleerd is oud gedaan. We hebben het al juist gezegd, de kindertjes beginnen tegenwoordig al steeds vroeger om het vieren van de vastelavond. In de kuitskist gaan ze met en dan op de arm bij mam of pap. Of aan de hand verkleed als Zorro of als Rover of als Indiaan. Dat zijn toch wel de favoriete pakjes. En natuurlijk ook het clownscupje. Dat zien voor heel veel kinderen in verkleed gaan. Je ziet ook langs de kant wel tot ook kindertjes die komen kijken allemaal verkleed zien. Met prachtige geschminkte gezichtjes en pakjes aan. Ja, en de familie die is de Olympische Spelen gaat minder goed doorgekomen als een aantal andere Hollanders die daar net hebben gedaan. Al bij 1992 Olympische Spelen. Wachten we op het magnifiek weer. Een en al kleur, een en al muziek. Maastricht goed zich te doen. En ik heb toen net gezegd, de helft loopt met de andere helft staat te loeren. Maar ik krijg nu toch het idee dat 3 kwart op met loopt. En toch nog maar een paar maanden langs de kant staan. Ik denk ook dat de lui een beetje wel inholen wat er verleden jaar eigenlijk niet was. Er was wel een optocht verleden jaar, maar toch hebben ze een aantal groepen die zeggen van nou, verleden jaar hebben we wat overgeslagen en dit jaar gewoon wat dubbel en dwars vastelavond vieren. Zo ook dit zaadharmonieke, ze hebben hun bok altijd bezig, de bok zijn gluten. En ook zij zien al jarenlang present op de vastelavond door. En ook dinsdag op het harmoniekesconcours. En ook zij hebben daar al jarenlang een eerste prijs gewonnen vanwege hun muzikale prestaties. Dit is aan het die is van vanmorgen pas eens opgericht. Want ik ken hem niet. De huppeltrucjes. Zuster, inderdaad gaat op naar de gelijk, demo. gaat naar gelijk hoor. De gans nee staat harmonieke. Met de achterste harmonieke wat al wel gaat langer met gaat. En die zullen ook wel heel lang blijven met school, want die zien niet kapot te krijgen.
Hermenieke Chevroi. Nou, als ze toch gespeeld, krijgen ze dan geen Chevroi. En nog niet dat ze zo zuus, want ze hebben prachtige pakjes aan, leuke huutjes. En over die huutjes, daar zijn we nog wel het een of ander over huren in deze optocht. Want dat is toch wel het kledingsstuk hoe de lui steeds meer aandacht voor besteden. Die steeds hoger, schoener, groter, gekleurder en voller worden. Van de catering die ook zelf tot Uslui goed voorzien worden met gaat kiezen als zo. En hij komt weer volgend zaad Hermenieke aan. Weer met dezelfde kostuums, sommige Hermeniekes hebben allemaal aandachtpakjes aan. En sommige die hebben zich allemaal op dezelfde manier verkleed. Zoals dat Hermenieke wat er hij aankomt.
ziet hij, sommige lui die vinden de... Contact. Ja, dan willen we hier de groeten doen aan opa Leumel in het AZM en aan oma Weijenberg in de Lek Guleno. Amuseer dich, ja. Ja, en daarom moest ervoor even uitschrijven, want dat kunnen natuurlijk ook lui die snel eventjes u allemaal de complimenten willen doen. Wat ik wil aan het vertellen is dat sommige lui de versering die hij ophing, seizoen vinden dat ze in minimaat hebben nagemaakt. En zelf metslepen door de ganse optocht heen. En ondertussen kregen we een beeld, de wagen van de Eurotop anno jaar tobak. De wagen van de groep Lazarus. En verwachten maar even tot ze het kort erbij zien. Dan zien we tot ze bekende vertegenwoordigers van alle landen die deinen massief geweest om de Eurotop in Maastricht goed beelden. Maar in ieder geval en zo urbane zo niet erbij zal zien. Ze hebben uitgezocht een personen of persoonlijkheden die bekend zijn voor dat land, om die na te maken. Het hoeft niet van deze tijd te zien, het kan ook al heel gaat jaren, gaat eeuwen soms wel uitzien. Je moet dadelijk maar eens kijken als deze dansmarietjes langzaam voorbij lopen naar de groepen die op die wagel stonden. Allemaal de vertegenwoordigers, de len die op de wagen stond, kregen dadelijk van bovenaf beeld van de len die dus met hebben gedaan aan de Eurotop en die ook hun vertegenwoordigers hebben geschikt, gans naar Maastricht met te lopen en met te springen in de optocht. Het is trouwens de eerste keer dat ik groep met geëerd, een groep bestaande uit familie, vrienden, bekenden. En ze hebben dat eigenlijk leuk goed gebeeld hoor. Ik heb Urbanus eigenlijk nog niet gezien. Ja, er staat daar aan een andere kant. We zien hem op zijn rug met zijn blauwe trui aan. Dat is natuurlijk met die wagens. Daar kunnen ze niet echt oproepen. En wat ze wel hebben gedaan, en dat is natuurlijk wel erg verstandig, hun eigen munt ontworpen die ze met kunnen betalen overal in de cafés. De Maastrichtse EQ.
dit is wel typisch een geval van, ja, jammer voor een café, maar we moeten maar ergens boete weer zien te krijgen. Ik denk ook niet dat ze daar vanavond met op stap gaan, maar wie weet, dat kunnen ze toch niet zeggen. Met dit goed weer is dat natuurlijk wel verleidelijk. In de kleuren van Maastricht, rood en wit. Dat is eigenlijk ook het chique, hè. Men amuseert zich zonder tot bier bij te pas kunnen. Want men host nu toch al een hele tijd. Maar voorzien ongemerkt al een oor en een keteer, zien we al een trekje. Wel, echt drank hoeft er niet bij te zien. De Maastrichtenaar die amuseert zich zo. En bij de volgende keer dat ik die op papier zien we weer aan de partij. Die sturen herfst niet, ook geen die hou het niet, wat die een jas en verlegen achteraf. Als die herfst niet, dan kennen ze het spiel, alles rotte en de ringelbal. Ik zet een hele speciale groep. Ze hebben namelijk een speciale wens. Ik weet niet of je het op het bord hebt kunnen lezen, maar voor de lui die het niet hebben gezien, wat wilt je? Willen weer kunnen dansen in Maastricht en hem tot de showbeurs CQ Redot zal vrijkomen tot het theater geopend is. Hadden we hier tot een dansgelegenheid in Maastricht komen. We moeten iedere keer naar Valkenburg, Goedwijk, naar Belsch en ga zo maar door. En Maastricht wil de wereldstad zien. Nou, dan mag je zo surfer en dancing. En zo wie het hij uitziet, zwaar geducht dan ongeveer gedaan. Veel willen dus de Redotzaal gewoon gebruiken voor te dansen. En dan ook in stijl met... Eventueel ook in stijl, dat zou heel erg leuk en chic zien. En met levende muziek natuurlijk. En kunt je het voor doen of is dat lastig? Dat is zeer lastig, Dat is lastig. want het zien niet allemaal dansers die wat meer trekken. En komen we wel eens loeren als het zoiets is. Oké, bedankt. Heel bedankt. Dan moesten vanavond eens op de Vriedhof huren en dan zijn ze allemaal in te kunnen dansen.
daar kunnen we beeld de wagel van de vastelavondvereniging De Kemeleers met een fors, mat, cementologicus, organisatoricus, biljarfanaticus, de 43ste. Ik denk dat zijn titels eigenlijk voor zijn eigen spreken, alweer natuurlijk op de hand zie, als het druk in het organisatieleven in Maastricht, in zijn goede leven tenminste, en er is een fanatieke biljarter. Maar onder zijn vriend is hij eigenlijk beter bekend als de ritseleer. En ik denk dat iedereen zich daarop al bij kan voorstellen wat daarmee bedoeld wordt. Hier is een bekende Maastrichteneer, hij reed 7 jaar bij de Nachtgraven, heeft daar met gezongen. En tot de Kemeleers in vol ornaat metgoon in deze cortège is een afspraak die heel lang geleden gemaakt is binnen de samenwerkende Maastrichter vastelavondverenigingen. De Kemeleers is een vereniging die komend jaar 44 jaar bestaat. En toen eigenlijk het begin kwam van een samenwerking in Maastricht is dispensatie aan de Kemeleers gegeven een oord met hunnevors in de groetenoptocht van Maastricht met te trekken. De andere SNV-verenigingen die doen dat niet, tenzij ze een speciaal jubileum hebben. Maar normaal gesproken in de groetenoptocht trekken alleen maar de stadsprins, de prins van Hasselt en de vos van de Kemeleers. En dan het mat de 43ste. Dat betekent natuurlijk niet dat er al 43 prinsen zijn geweest die mat hadden. Maar de Kemeleers nummeren hun prinsen gewoon door. Dus de naam is iedere keer anders en het nummer volgt elkaar op. Volgend jaar dus 4 keer 11, 44. Ik heb mijn eigen harmonie met dich om mijn zij 3 dagen lang. Verschokkeld gaat hij zich, lees je zich maar even vuur. Dat was ook wat er voorop op het bord had stonden, wat er bij zich heet. Samen dus door Maastricht met een eigen klingharmonie.
En muziek, dat huren we natuurlijk door de ganse optocht. Ik weet niet wieveel harmoniekes dat we al gezien hebben en gehuurd hebben, maar hij komt alweer de volgende eraan. Maar morgen is eigenlijk echt de kinderoptocht. Hoe dan de prinsenwagen al vuur op gaat en zien hoe rustig het de stadsprins de kinderen allemaal later langs zich af die trekken. Maar ook in deze optocht ons al een grote getalen met een filmpje op de meeste slopen eigenlijk al. Ik denk dat ze al heel gaat uurtjes met mam en pap met zien, want het is vanmorgen natuurlijk al vroeg begonnen de vastelavond. Eerst bij de prins om hem uit zijn hoes te horen en daar de vastelavond in te wijden. Dan naar de vriendhof toe officieel de vastelavond ingeschoten wordt en het mooswief gehezen wordt. En dan natuurlijk de optocht en goeie vastelavondsvierders gewoon de ganse dag metmaken. En zullen natuurlijk dan ook de kinderen metnemen die dan ook gaat later op de middag al een beetje moe worden. Want het is natuurlijk toch al zo'n 4:30 geweest en daar zien die kleinetjes toch wel even touw om gaat te slopen. En zo te zien komt deze groep uit het Verre Oosten, de slangenbezweerders. Komt de Maastrichtse zeevereniging Lagakari. En die beelden de waternimfen uit. Lagakari is een zeevereniging. En de naam is, wie je eigenlijk al gehoord heeft, een Noorse achtergrond. Laga is de reus van de bronnen en de rivieren. En Kairis, dat is de godin van de wind. De moer over uit 19, dat was ik juist niet lezen.
de negeleers. En negeleers, ja, het is in een blok hout gezeten met een grote hamer. Het is namelijk zo, dit is een groep vrienden en die gaan wel eens uit in een café. En dan houden ze negel in een houten blok. En wie het eerste de negel erin heeft gegooid, die betaalt de negel en wie het leste erin houdt, die geeft brunchje. En dit is weer een volgende hermenie. De Groene van Walder, Pie en Paul.